Hallo allemaal, ik ben Jael en vandaag doen we een tweede Facial Expression Challenge. Dit keer Robin versus me. What up? Steven is de jury. Ook de jury, die ben ik wel. Ik zou zeggen, we beginnen met de eerste. Ja zo, gewoon, ik ben heel blij. Ja, nee, ik geef je gewoon gelijk. Ja! Oh, die is blij. Ja, wat dan? Fuck! Alweer! Nee! Ik krijg gewoon. Dat wordt smullen hoor! Ik heb ervan. Oké, nice. Nou, is gewoon, ik bedoel, iedereen heeft een andere reactie, hè? Dan doen we dat nu zo. Ja. Het is heel moeilijk voor de kamer, ongemakkelijk, hè? Ja, je moet wel ongemakkelijk genoeg. Okay. Wacht even hoor, joh. ik moet gewoon lachen. Ik hoort er niet bij. Ja, ik mag ook. Als je ongemakkelijk gaat lachen. Zo, emotieloos geworden. Huh? Ja, meteen weer afgeweten. Nul zes, vijf... Je hoeft allemaal goed bij. Het is niet de tango, of wel? Ik kan gewoon niet meer. Hoe kijk jij? Dat klopt heel Limburgs volgens mij. Hoe kijk jij? Hoe kijk jij? kijk je? Of hoe voel je? Maar dat moet je wel uitdrukken. Met je face. Uh-huh. Ja. Als je te horen hebt gekregen dat je jackpot hebt gewonnen, maar de dag daarna bellen ze dat ze een vergissing hebben gemaakt. Eigenlijk heb je niks minder dan de vorige. Hoe is jouw facial expression als jij een zombie bent? Maar zeker lachen. Maak niet zombie Sophie, al is hij een vogel. Oh shit, oh shit! De winnaar is... Je hebt een telefoon te kijken hoor. Oh, ik heb je punten opgeschreven eigenlijk. Ja, je doet al niet zoals die... Het is Robin! Miss Universe. Oh nee, toch Jael. Oh nee. Oh nee, sorry, het staat hier echt zo geschreven. Kijk maar. Is wel goed gedaan. Nou, ik vond, jullie hebben altijd goede punten gehad. Je hebt mooie dingen laten zien. Ik heb goed gelachen. Maar, Jael was in het ene opzicht beter als de ander. En Robin was op het andere opzicht beter als Jael. Heb ik toch uiteindelijk gekozen voor Jael. Voor Jael. Ja, je klootzak, kom hier af! Fuck! Ik was. Je stond even. Ik heb mijn hart en ziel weer ingestoken! Fuck! Gaat goed wel, joh. Ah, joh. Jael, fucking life. Gekhuis. Oh. Volgende keer.